tal van plaatsen in Noordoost-Friesland is 2014 uitgeluid met het karbitschieten. In dat woord was het boer Richard uit Boer-Zoetvrouw die het eerste schot deed. In 30 karbitbussen werd daar zo'n 20 kilo karbit verschoten. Gezellig, maar het gaat toch wel erg hard. Ik heb het wel vaker meegemaakt, ook in de Achterhoek. Maar dan sta je op afstand met een gezellig clubje en dan zie je het gebeuren. Maar als je daar bovenop die melkbus staat, komt het wel echt dichtbij. In Veenwouden was in Carbit City een saloon nagebouwd. Naast de gebruikelijke karbitbussen was er een speciaal gebouwd kanon opgesteld voor een superknal. Na het karbitschieten volgt onvermijdelijk het ophalen van de weggeschoten bal of melkdeksel. RTV NL